Welkom bij Tumult vanuit Popcorner in lokaal 3. Harriet, we hebben een nieuwe opzet van Tumult. Ja, dat klopt. Jij bent nieuw natuurlijk. Ja. En we gaan niet zozeer meer aan de tafel. We hadden voorheen natuurlijk de tafel met gasten. Dat gaan we niet meer doen. Maar we gaan meer filmpjes maken. En wij gaan lekker babbelen. En wij babbelen het aan elkaar. Ja. En vandaag is de eerste aflevering van de nieuwe serie. En we beginnen met de Cultuurnacht. We zijn bij de voorbereidingen geweest van de Cultuurnacht. En jij met name? Ja, zeker. Ik ben naar Electron gegaan samen met Martijn Bonk. Dat is onze nachtburgemeester. En ja, gezellig. Nou, het was hartstikke leuk. Ja. Laten we maar even gaan kijken. Ja, laten we doen. Dat een project wat te zien is tijdens de Cultuurnacht niet zomaar in één middag klaar is, dat spreekt voor zich. Daar gaat behoorlijk wat voorbereidingstijd aan vooraf. En ik ga vandaag kijken bij Electron hoe Iris en Diane dat doen. Maar dat doe ik niet alleen. Ik sta nu te wachten op de nachtburgemeester van Breda, Martijn Bonk. En als het goed is, moet hij nu zo komen. Dus ik even aan het kijken waar hij is. Nou, ik ja, daar komt iets. Daar heb je mee, Martijn. Hallo. De nachtburgemeester van Breda. Hij is er gewoon. Het duurde even, maar ik ben er hoor, sorry. Ja. Dit soort tijd is natuurlijk niet echt voor mij de beste tijd. Dus ik hoop dat ik een beetje goed ben opgedrogen de afgelopen nacht. Nou, heel goed. Heel goed zo. Jij ziet er ook goed uit. Maar hoe word je nachtburgemeester? Ja, hoe word je nachtburgemeester? Ik denk dat het een oeuvreprijs is. Ja. Veel uitgaan. Ja. En ja, toen hebben ze toch besloten, meerdere café-eigenaren hebben toen hun stem uitgebracht. Van nou ja, als ze dan toch iemand kennen die we vaak in een café zien. Dat zal Martijn dan moeten horen. Dat is een soort wedstrijd? Of nee, hoe moet ik het zien? Het is een wedstrijd. Het is een initiatief van het VVV Breda en volgens mij Horeca Breda en de VVV. Ja. Ja. En ja, ze wilden gewoon de horeca een positieve stimulans geven door het aanstellen van een nachtburgemeester. In navolging van onze allerbekendste nachtburgemeester, Jules Hilder. In Rotterdam? In Rotterdam. Exact, man. Hey, en maar wat doe jij nu als nachtburgemeester? Ja, ik doe verschillende dingen, maar vooral veldwerk. Ik ga vooral nog steeds heel veel uit. Ik bezoek veel concerten, ik ga veel naar barretjes. Ik ga overal waar in principe wel wat gezelligheid is. Eigenlijk mag je alleen maar leuke dingen doen. Ja, vooral wel, ja. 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 En nou, hier weer. Ja, want wij over een tijdje hebben de Cultuurnacht in Breda. Ik weet even niet meer de hoeveelste uit mijn hoofd. De vijfde of de zesde denk ik wel. Ik vind echt altijd een topper. Ik vind echt, heel Breda loopt uit. Cultuur en natuurlijk wel een drankje erbij. Ik vind het echt een super initiatief. En ik heb er echt, kijk er heel naar uit. Ja. Nou ja, goed. Wij zijn vandaag bij Electron te gast. Ja. We hebben een afspraak met twee dames die iets heel moois gaan maken samen. Goede dingen over gehoord. Goede dingen over gehoord. Dus ik ben benieuwd. Misschien moeten we even gaan kijken. Ik zou zeggen, we gaan even naar binnen. Nou, kijk zelf. Kom. Dit zijn de dames die het gaan doen tijdens de Cultuurnacht. De samenwerking, hoe is die ontstaan? Nou, we kennen elkaar eigenlijk al best wel lang. We hebben samen op de academie gezeten en we hebben samen lesgegeven op Sint-Joost. Jullie hebben eerst ook iets in Den Bosch en in Glow, bij Glow gedaan? Ja, we hebben deze voorstelling die op de Cultuurnacht wordt getoond, hebben we al eerder laten zien, maar in een andere versie. Bij Glow doe je iets anders dan in Den Bosch en doe je weer iets anders dan hier. Ja, dat is best het grappige van deze, want dat was wel ook wel het idee. Want ja, oké, dus mensen die het in Glow hebben gezien, die hebben ook nog steeds alle reden om hier naartoe te komen. Zeker. Omdat het gewoon bijna weer anders is. Ja, het is sowieso langer. Op Glow hadden we echt een speciale 10 minuten versie, omdat dat gewoon op dat festival beter werkt. En November Music was echt een concert, daar ligt de nadruk meer op muziek. En dat was 25 minuten en hier willen we ook de lange versie doen, maar wel in een festival en context. En hoe lang is de lange versie? 25 minuten. Wauw. Nou ja, je kreeg een super recensie al in ieder geval op Glow. Ja. Dus ik ben wel benieuwd. En zonder nou echt alles te verklappen, kun je een tipje van de sluier oplichten, zodat mensen denken van nou, dat klinkt zo aantrekkelijk, dan moeten we even gaan kijken. Nou, het is goed te vertellen, want het beeld is uiteindelijk zo complex dat je moeilijk het in woorden kunt verraden wat er te zien is. Maar in ieder geval,
gaat de voorstelling over een beeld of een vorm die doet denken aan een planeet misschien. Of je zou er een cocon of een soort van vreemd buitenaards wezen in kunnen zien. En die staat in het midden en die is omgeven door geluid, elektronisch geluid, geschreven door Diane, en muzikanten. En we gaan een hele mooie versie maken voor de Cultuurnacht, want er komt een cellist die dan live uitvoering doet in combinatie met die elektronische muziek erbij. En ondertussen worden er via 3 projectoren films afgespeeld op dat beeld, waardoor het beeld van huid verandert. En het idee van ons was dat klimaatverandering, dus het smelten van de ijskappen of het opwarmen van de aarde, dat in een beeld te zien is. Eigenlijk zo'n heel groot onderwerp waar je wel veel over leest en over nadenkt, maar waar je moeilijk affiniteit mee krijgt, om dat wat kleiner te maken in een voorstelling. En we hopen dat dat op een of andere manier mensen raakt. En die film is overigens door de derde maker die hierbij betrokken is. Wie is dat? Ruud ter Haag. Mm-hmm. En dat is niet gewoon projectie op het beeld, maar het is videomapping. Ja, en dat is een speciale technologie die eigenlijk projectie geen projectie laat lijken, maar het lijkt alsof het beeld zelf... Ja, eigenlijk wel. Precies gekaderd op het beeld. Ja, ja. En dat is echt fantastisch. Dat is echt heel mooi. Ja, het is een beetje hetzelfde wat er een paar jaar terug in de Grote Kerk, ook op die Maria-beelden. Ja. En alleen meestal is het inderdaad heel groot op gebouwen. En dit is eigenlijk heel klein en intiem. En er gebeurt bijna niks. Maar bijvoorbeeld je ziet het beeld echt bewegen, terwijl het gewoon een beeld is van een hard spul. En mensen dachten achteraf bij Glow bijvoorbeeld ook echt van... dat beeld, dat moet natuurlijk allemaal zitten. Er komt allemaal technologie in om het te laten bewegen. Dus het is heel overtuigend. Spannend. Het is echt een heel overtuigende illusie. Ja. Hoe vaak gaat de voorstelling plaatsvinden tijdens de Cultuurnacht? 2 keer. En hoe laat? 9:15 en 9:45. Okay. Maar tussendoor en voorafgaand is die als installatie te zien. Dus zonder live muzikant, maar wel, dan staat er wel dat beeld wat ook iets doet. Nee, maar dat is inderdaad wel goed om te zeggen, want als er geen voorstelling is, dan is er wel geluid en ook bewegend beeld. Maar dat is een andere sfeer dan de voorstelling. Ook leuk. Maar ik denk dat ik toch wel vooral voor die voorstelling ga. Daar heb ik echt wel, dat is wel speciaal. Ja, lijkt me wel mooi, zo quadrofonisch, 4 boxen. Het zijn eigenlijk 2 werken. Ja. Dus als mensen eigenlijk alles willen zien, dan moeten ze hier toch wel een stuk eerder zijn. Slaapzakken voor de deur. Ja, dat zou ik sowieso adviseren. Het kan wel. Ja. Want we hebben wel ervaren, dus wij hebben dus nou daar op al die plekken gestaan, dat als mensen komen, dat ze ook best wel een tijdje gewoon bij dat beeld blijven. Ook al gebeurt er heel weinig, relatief. Hè. Ja, sowieso, dat is het verschil denk ik ook zien. Ja, maar ook als het dus in die rustfase is, dan blijven mensen toch echt wel gewoon... Ja, ik weet niet, een kwartier of zo daar zitten. En dat is best bijzonder voor een... We proberen natuurlijk te ontdekken van wat het geheim is. Ja, ja. Ik weet niet. Ik ben er wel blij mee. Want de gemiddelde kijktijd naar een kunstwerk over het algemeen is ongeveer 30 seconden, zoiets. Ja, maar misschien een biertje in je hand is vaak wel wat langer, hoor. Dan... Goeie tip, hè, van onze nachtburgemeester. Langer, dus ik heb wel een goede hoop dat de mensen wel... Ja, nou, dat doet vaak ook al heel wat. Nou, dank voor jullie tijd en voor jullie uitleg. En ik zou zeggen, heel veel plezier. En succes tijdens de Cultuurnacht. Nou, dat zag er prachtig uit, dat filmpje van Cocon, wat mij betreft. Ik denk als je in het echt gaat kijken dat het nog veel meer binnenkomt.
qua vorm, qua muziek. Dus ja. Ja, denk ik ook. Ik denk dat het heel indrukwekkend is. En ook leuk met die dames, de samenwerking en zo. Helemaal leuk. Ja, ze zijn ook bij Glow geweest, hè? Ze vertelden in Eindhoven. Nou, daar kom je niet zomaar binnen. Nee. Dus, bijzonder festival ook. Ja. En nu dus in Breda, in Electron. Ja. Gewoon kijken. Maar we zijn nog op andere plekken geweest. Mm-hmm. Nieuw Vesten. Onze Karin. Mm-hmm. Karin Valken. Is daar geweest en die heeft gesproken met leerlingen van het Sint-Joost. En daar hebben we ook een heel leuke opname gemaakt. Ha, Martijn. Hey, alles goed? Gaan wij samen even wat vragen aan de dames Kim en Francine van Unfold. Kijken of ze er al zijn. En die zomer de dames, de openings... De openingsact van de cultuurnacht. Hallo, welkom. Hier gaat het allemaal gebeuren, hè? Ja, zeker. Klopt. Bij de cultuurnacht. Ja. We hebben met 26 man een installatie gemaakt. En we hebben in verschillende groepen gewerkt. Wij waren samen de projectleiding. Er was een groep die de techniek deed. Die heeft uiteindelijk alles gebouwd. En we hebben een groep die het geluid en het licht heeft geregeld. Er wordt echt een hele show, is ervan gemaakt. Wow. Ja. 26 mensen die allemaal samen moeten werken. En hoe verliep dat? Dat ging eigenlijk best wel goed. Ja. Omdat we het in groepen hadden opgedeeld en taken goed hadden verdeeld. En er waren best wel af en toe moeilijkheden. Maar het is allemaal goed gegaan en we hebben er ook wel heel veel van geleerd weer met elkaar. En hebben jullie een opdracht meegekregen van de cultuurnacht? Want hoe gaat dat dan in zijn werk? Wij wisten dat we voor de opening van de cultuurnacht waarschijnlijk op deze locatie, er was toen nog niet helemaal zeker, een object moesten maken en daar een show van moesten maken. Ja, de vraag was eigenlijk vooral om met z'n allen de uitdaging aan te gaan om zo groot mogelijke impact te hebben in een ruimte. En toen stond het nog even los van waar die locatie dan precies zou zijn. En om dat in 8 weken te doen en dan met een try-out af te sluiten op school. En op die try-out zou dan eigenlijk besloten worden of het voor de cultuurdag gebruikt zou gaan worden of niet. En de try-out ging? Die ging goed. Ja. Ja. Met hier en daar nog wat foutjes, maar ja, er is een try-out natuurlijk voor, dus die kunnen we er nou nog allemaal uithalen. Maar daar waren we echt heel erg tevreden over. Nou, mooi. Ja. Wat kunnen we verwachten? Ja, wij hebben met z'n allen best een grote installatie gemaakt, hè? Ja, de installatie neemt eigenlijk de hele binnenplaats in beslag. En het begint eigenlijk met 9 losse pilaren, zou je het kunnen noemen. En die verbeelden eigenlijk dat wij allemaal als individuen aan onze studie zijn begonnen met ons eigen pad en met je eigen ideeën. En dat we in de loop van de tijd ook met elkaar zijn gegroeid en dat we nu zo'n grote opdrachten samen hebben kunnen doen. En in de loop van de show groeien die pilaren eigenlijk uit tot bomen. Ze klappen uit en het vormt samen een soort van dak boven de binnenplaats. De mensen, kunnen die er gewoon tussendoor lopen of moeten die ergens blijven? Nee, het is in principe zo dat het idee van onze installatie is juist dat je er doorheen kunt bewegen. En dat die verwondering zeg maar ontstaat doordat er en beweging is in onze objecten, maar ook dat je daar zelf nog doorheen kan lopen. Dat je van verschillende kanten het hele ding kunt bekijken zeg maar. Jullie zijn een klas, 26 personen. Ja. Het zijn ook allemaal andere richtingen die in principe hier aan mee hebben gewerkt? Of is het jullie doen specifiek beeld en geluid? Of doen jullie met grafische mensen? Het is één studierichting. Ruimtelijk ontwerp is dat. Ruimtelijk ontwerp. Ja. En we hadden toevallig iemand in de klas zitten die, voordat hij deze studie kwam doen, heel veel geluid en zelf muziek had gemixt. En die is daar echt ontzettend goed mee. Dus die heeft voor ons het nummer gecomponeerd, zeg maar. En verder is het kijken wat we zelf konden en voor dingen die we niet konden. We hebben bijvoorbeeld op de try-out ook een film laten maken. We hebben posters gedrukt voor de try-out. Dat hebben we dan uitbesteed. Ja, okay. Maar het project zelf hebben we echt zoveel mogelijk met onze klas gewoon gedaan. Ja. En? Voelen jullie de druk op jullie schouders? We vinden het nu wel weer spannend hoor. Zo'n week van tevoren dat al die puzzelstukjes weer even bij elkaar moeten komen. Maar we hebben er wel vertrouwen in. Ja, de spanning was vooral heel groot voor de try-out. De eerste keer dat we het echt moesten doen. En daarna was het een enorme opluchting dat het gelukt was. En nu begint het wel weer te komen van het moet nog een keer goed gaan. Het moet dan ook meerdere keren in die avond goed gaan. Ja, we doen dan dus de opening om 6:30. Dat is dan besloten. En daarna doen we ieder 30 minuten de show opnieuw. Dus van 7:00 af en dan tot 11:30 geloof ik. 11:30 is de laatste. En het duurt 3 minuten.
En dan kunnen mensen gewoon binnenlopen en dan zien ze de show. Daarna blijft het wel open, dus er is dan nog wel een en ander te zien. Maar de show zelf is ieder half uur. Ja. Wij wensen jullie heel veel succes met dit spektakel. Ja, zeker. Dankjewel. Kom zeker kijken. Mooi. Leuk. Zo. Ja, dat was ook weer heel erg indrukwekkend. Leuk filmpje ook van de try-out. Ja, en maar hopen dat het een beetje leuk weer blijft of wordt, zeg maar. Ja, dat is natuurlijk altijd. Het mag best koud zijn, zo eind januari. Dat hoort ook wel een beetje bij de cultuurnacht, vind ik. Droog. Ja, droog. Droog, ja. Nou, sowieso, voorgaande jaren zijn wij ook op pad geweest die avond. En er hangt altijd op een of andere manier een hele magische sfeer, vind ik, in de stad. Met iedereen loopt met die lichtjes. Ja. En overal kun je naar binnen van, oh, wat is hier te zien, wat is daar te zien. En je wordt toch regelmatig echt verrast, vind ik. Ja, vind ik ook. In de Grote Kerk is natuurlijk ook iets te doen. En dat wordt dit jaar verzorgd door onder andere de Stilte. Mm-hmm. En wij zijn bij de repetities gaan kijken. En dat wordt ook leuk. Dus het wordt wel echt moeilijk kiezen waar je allemaal naartoe moet. Ja, maar het moet, een natuurlijk hoeft het ander niet uit te sluiten. Dat is juist het leuke van de Cultuurnacht. Dat je het programma kunt volgen. Je hoeft niet overal te gaan kijken. Nee. Maar je kunt er even voor jou de snoepjes, zal ik maar zeggen, uitpikken. Ja, nou, dit is wel een snoepje, hoor. Ja, ja, dit is hem wel. Nou. In de Grote Kerk. Mm-hmm. Met muziek. En natuurlijk weer fantastisch licht. En de dansers van de Stilte. We gaan even kijken. Hey, hallo Martijn. Hoi. Hoe is het? Je hebt toch niks aan, hè? Maar je veert te laat. Maar nee, het is ook een beetje vroeg voor jou, hè? Ja, voor de nachtburgemeester. Ja, vannacht was laat en nu weer te laat. Dus het blijft een beetje in hetzelfde stramien, hè? We staan bij de Stilte. Zullen we meteen maar naar binnen gaan? Ja, top. Leuk. Ja, gaan we even kijken. At the same time, I really like anything. 3, 4. Repetitie voor de Grote Kerk, Cultuurnacht. Ziet er nu al profi uit. Ja. Verschillende talen, internationaal gezelschap. Ja. En met live muziek. Hoorde ik ook, live muziek, band, gelegenheidsband. Ik hoorde zelfs projecties, dus we gaan zo even met Jacques Timmermans praten. Dat is de leider hier. De leider hier. Ja. Hey, hallo. Hi. Druk bezig. Ja, dat is een kort project in een korte tijd naast alle andere werkzaamheden. Ja, ja, en het in de Grote Kerk, hè? Ja, we zijn weer terug in de Grote Kerk. Ja. Wat kunnen mensen precies verwachten? Een visueel gebeuren waar ze zelf een verhaal van kunnen maken. Dus goed samenspel van dans, muziek, animatie, film. En hoe lang duurt de voorstelling? Het duurt zo'n, ik denk 13, 14 minuten. Misschien 15. Maar dat is wel het maximum. Okay. En gaat het de hele avond door? Is het zeg maar elke half uur of zoiets? Het is elk uur. Dus het is een kwartier per uur. Dus elk uur is er. Dus we doen het 7 keer. Okay. Ja. En gebeurt er dan zeg maar in de kerk ook nog iets anders op het moment dat de voorstelling er niet is? Of? Nee, ja, dan zijn we bezig te prepareren. Dus we hebben alle tijd. Kijk, en die dansen zijn live. Dus die hebben natuurlijk ook rust nodig. Maar die hebben ze dan bijna niet. Omdat het publiek binnenlaten, het publiek uitlaten. Is natuurlijk, dat kost veel tijd. En tussendoor is de kerk leeg. Kijk, je moet natuurlijk alles weer terugzetten. Die doeken moeten weer op de plek komen. En alle andere dingen die we doen, die we nog niet eens precies weten. Dus dat vereist elke keer weer een hoop werk. Dus het is eigenlijk permanent bezig. Hoeveel dansers doen er mee? 19. Maar dus Afterlight doet mee, Five Vision doet mee. Nou, de Grote Kerk is natuurlijk met ons hebben we dat opgezet. Dan doet dus Paul van Kemenade mee en Capella Pratensis.
En niet te vergeten, de organist van de Grote Kerk, Aart Bergwerf. Die gaat improviseren. Even nog over de muziek. Ja, nou, Paul Verkemenaar heeft dit stuk gemaakt in 2010. Deze heeft 5 sterren gekregen in New York. Dus dit is echt wereldtop. Die cd die is echt de hemel in geprezen. Het muziekstuk is een combinatie van renaissance, flamenco, jazz. Een hoop gekrijs. En zij houden hun enorme mond dicht. Ik heb de muziek op cd, hè? Ik koop niks. Nee. Kijk, zo beginnen. Dit is echt mooi. Ja. 4 zangers maar. En hier begint dan. Hier begint dan ja, cool. Er wordt gedanst. Kom maar. Allemaal, jullie zijn hier echt gewoon de lat echt zo hoog. Ah ja, we zijn het meest internationale dansgezelschap van Nederland. Dus wij stonden in die top 100 van de NRC. Wisten we dat? Ik wist dat, maar ja, heel niet. Veel mensen weten nee, het ja, nee, dat nee, nee, wij behoren bij de wereldtop. En is het speciaal gemaakt nu voor de Cultuurnacht? Ja. En gaan jullie daarna daar nog iets mee doen of blijft het daarbij? Daar blijft het bij, dus het is echt eenmalig. Maar goed, we doen het ook uit een soort van idealisme. Liefde voor de stad. Precies, ja. Precies. Nou, leuk. Precies, dat is ook de lol ervan. En ja, nou, je kunt wat doen wat je anders niet doet. En dat is natuurlijk ook heerlijk. Wat doe je werkelijk anders dan? Nou, we maken voorstellen voor kinderen. Ja, dus dit is niet specifiek gericht op kinderen. Daarnaast, onze voorstellingen die gaan... Ja, misschien wel... ik denk dat we een paar voorstellingen hebben al 300-400 keer gedaan. Dus, en die nemen we dan mee naar andere plekken. Dit kunnen we niet verplaatsen. Dus dit is zo specifiek gemaakt op de kerk. Ja. En met 19 man is onbetaalbaar. Ja. Een voorstelling met 19 man is nergens te betalen. 19 en die 11 muzici. Dus er staan 30 man op het podium. Dus nou, we vallen met ons neus in de boter deze cultuur. Ja. Hoe lang doen jullie nou de voorbereidingen? Wat qua tijd? Dat is heel moeilijk. Mijn tijd is heel moeilijk te meten. Want ik ben natuurlijk al heel lang met dat idee bezig. En ik gooi het alsmaar om, dus we noemen het nu ondersteboven. Nou, ik heb mezelf ondersteboven gegooid, zeg maar. Dus dat kan alle kanten op. In eerste instantie was het idee vanuit Koyaanisqatsi van Philip Glass. Dat hele idee over de wereld en de verwording. Wat dan van de Hopi-Indianen is dat een thema. Dat de wereld steeds meer verwordt tot ja, een ellende, omdat wij de aarde leeg plukken. Nou, dat was het begin, maar ik ben op heel ander iets terechtgekomen uiteindelijk. Ook het oog van God heb ik nog het idee gehad van... Nou ja, waar ben je uiteindelijk terechtgekomen? Ja. Ja, waar ik terecht ben gekomen. Ja, dat is, je wilt niet het hele traject, maar je wilt al... Nou, waar ik terecht ben gekomen is eigenlijk bij de richtingen van onder en boven. Dus het is meer richting... Dan een verhaal, zeg maar. Ja, en dan is het ook echt aan de toeschouwer om daar zeg maar eigen verhaal te maken. Okay. Maar er zijn genoeg aanleidingen in het stuk om dat te doen. Ja. Het is natuurlijk ook een zintuigelijk gebeuren. En een zintuigelijk gebeuren is iets anders. Soep hoef je niet te snappen, maar hij smaakt of niet. Ja. En zo is het natuurlijk ook met een voorstelling. En deze gaat wel smaken, denk ik. Dus ik hoop trouwens. Ik hoop dat het stuk... Echt, uiteindelijk natuurlijk pas op de plek zelf weten we het. Dus we repeteren hier alsmaar. Maar hoe dat daar uitpakt, ook muzikaal, hoe gaat dat klinken? Ja, waanzinnig. Ik heb een idee. Een orgel, wat al dat er is. Ja, Gregoriaanse gezangen, die horen in de kerk. Dus, daarom. Dat vond ik ook het leuke. En daar wijkt het daarna weer van af. Dus dat je krijgt toch Gregoriaans met een twist. Je raakt er ondersteboven van, als het goed is. Ik hoop. Nou, het wordt hartstikke spannend volgens mij. Heel veel succes en dankjewel. Graag gedaan. Dankjewel. Goed toch? Hij weet veel te vertellen. Ja. Dat zag er wel heel erg veelbelovend uit. En eigenlijk is wat er in de Grote Kerk altijd te zien is toch een soort van hoofdact. Het mag het officieel zo niet noemen natuurlijk. Nee, want er zijn toch ook wel heel veel leuke kleine initiatieven. Ja. Maar er staan altijd wel heel veel rijen, heel veel mensen bij de kerk. Ja. Dus je moet wel oprekenen dat je daar niet zomaar naar binnen kan. En volgens mij is het ook het aantal is beperkt wat naar binnen mag. Er zit een maximum aan, dus hou er rekening mee dat je zult moeten wachten. Maar goed, mocht het wachten te lang duren of te koud zijn... Ga je gewoon ergens anders naartoe. Dan zijn genoeg andere dingen te zien. Dus wat dat betreft hoef je niet te vervelen. Nee.
Ik ben naast dat ik een gesprek had met de twee kunstenaressen in Elektron ook nog eventjes in gesprek gegaan met Esther van Rosmalen van Elektron. Want zij vertelde iets over de eerste keer van een kindercultuur nachtburgemeester. Het is een tongbreker. Enorm. Enorm. Ik ga het ook niet proberen. Nee. Martijn en ik hadden een gesprek met haar en de kindernachtburgemeester wordt bekendgemaakt tijdens de cultuurnacht. Nou, we gaan maar even kijken. Ja. We zijn te gast bij Elektron en naast mij zit Esther van Rosmalen van Elektron. Zeg ik dat goed? Helemaal goed. Ja. En dit jaar gaat er volgens mij voor het eerste keer iets nieuws plaatsvinden, want we hebben naast jou zit onze nachtburgemeester. Maar er gaat ook een kindernachtburgemeester gekozen worden. Nou, om precies te zijn, een kindercultuurnachtburgemeester. Een kindercultuurnachtburgemeester. En wat houdt dat dan in? Ja, nou, om te beginnen, we hebben in Welkrum hebben een heel mooi programma, een kindercultuurnacht. En speciaal voor kinderen, maar ook een beetje door kinderen. En dat vonden we eigenlijk wel zo leuk om dan ook de kinderen meer extra het woord te geven. Dus vandaar een kindercultuurnachtburgemeester. Oké, maar heeft hij inspraak in wat er te zien is? Of is het... Nog niet, oh, maar nog wie niet. Weet. Wie weet volgend jaar. Hé, hey, maar hier achter ons hangen mooie posters. En dat is speciaal voor de kindercultuurnacht, burgemeester. Ja, ja, heel goed. Kun je er iets over vertellen? Ja, we hebben het is eigenlijk ontstaan dat we met Ben van Podium Bloos ben gaan nadenken van nou, hoe kunnen we nou in de Belkrum nog iets meer doen, iets spannender en wat helemaal hoort bij de Belkrum. Want je hebt heel veel kinderen natuurlijk in de Belkrum, dat zien we elk jaar. En er zitten een paar instellingen heel dicht bij elkaar, dat kan je ook een beetje op het kaartje zien. En dan heb je eigenlijk voor alle kinderen van 6 tot 12 ongeveer, heb je een heel programma. We willen eigenlijk de kinderen vragen van, ja, denk eens na over cultuur. Want er gebeurt sowieso al in Breda nu, met Breda Cultuur. Ja, daar kunnen we ook de kinderen bij vragen. Ja, juist de kinderen, want daar is het voor bedoeld. Ja. Dus ja, echt supergoed en goed initiatief. Ja, en kinderen kijken natuurlijk altijd anders dan volwassenen. Die gaan denk ik veel meer vanuit binnen iets doen of iets maken. Ja, daar, het begint vaak. Daar zijn we dus heel benieuwd naar. Geblokkeerd het denken. Nou, dat willen we precies juist graag weten. Ja. Theatermaker Jip Luiten, die gaat met ze praten en die gaat dan kijken van nou, wat voor ideeën ze hebben, hoe kunnen ze dat omschrijven en nou, op een hele leuke manier. En dat gaan ze uiteindelijk dan weer aan ons vertellen. En wie kiest dan zeg maar de winnaar? Dat is voor deze keer is dat de jury van de Bredase Cultuurprijs. Die wilde daar heel graag aan meewerken. Misschien dat in de toekomst dat we dan nog wel iets anders kunnen doen. Dat we toch meer kinderen er ook bij kunnen betrekken. Ja. Maar ja, dat... Nou ja, degene die nu gekozen wordt als winnaar kan wellicht volgend jaar meejureren. Ik denk dat dat ons eerste jurylid is voor de volgende keer. Ja, hartstikke leuk. En wie weet jou opvolgen. En wat voor specifieke kwaliteiten zoeken jullie dan in de kindercultuur nachtburgemeester? Nou, ik denk dat jij dat beter kan uitleggen. Jij hebt daar meer ervaring mee. Moet hij het langs blijven staan? Of heeft hij, moet hij het meeste ranja drinken? Of moet hij het ook openen bijvoorbeeld? Denk je dat daar een rol voor weggelegd is? Dat de kindercultuur nachtburgemeester? Ja. Zo zeg ik hem toch goed, hè? Ja, dat is een best een moeilijk woord. Maar gaat hij het ook openen? Moet hij een zegje doen? Wat denk jij... Om te beginnen al de kindercultuurnachtburgemeester in één keer kunnen zeggen. Ja, maar, dat is één. Dat is een kwestie van oefenen. Ja. En, maar ja, eigenlijk willen we het ook nog vragen, de kindercultuurnachtburgemeester en misschien nog wat andere kinderen, om het ook naar de wethouder te brengen, naar de politiek. Dat, ja, denk ik dat het goed is. Ja, cultuur is gewoon... Ja, is van vaak ons allemaal. Ja, is van ons allemaal en vaak ook wel ondergeschoven kindje, denk ik. En vooral nu een beetje zo... Een woordspeling. Ja, ik ben scherp. Jij trouwens ook inderdaad. Maar, of koffie ook. Ja, misschien moet ik daar nog eentje nemen. Maar ja, dat, ik denk dat er wel echt... Ik zie hem wel zitten, ja. Wordt leuk. Leuke collega erbij. Ja, zeker. Toppetje, hoor. Precies, dan kan je dan maar opleiden. Samen op boevenpad. Hey, en is dat alleen dan voor de cultuurnacht voor die avond? Is hij of zij burgemeester? Of zijn er nog meer evenementen aan verbonden? Nou, dat is ook iets om over na te denken. Maar we hebben onze eerste op de kindercultuurnacht. Dit is sowieso de eerste kindercultuurnacht. Ja, en die willen we dan gelijk ook goed naar voren brengen met een kindercultuurnachtburgemeester. Zodat we gewoon voor de rest, voor de toekomst, misschien voor het hele jaar wel daar iets mee kunnen doen. Ja. Nou Esther, heel leuk. Ik hoop dat, dat er een goede burgemeester uitkomt. En misschien heb jij nog een tip voor de kleine burgemeester? Nou, de kleine burgemeester zou sowieso natuurlijk gewoon altijd paraat moeten staan. Maar wanneer wordt het gewoon bekendgemaakt? Dat is dan... Op de avond zelf. Op de avond zelf. Moet je verzamelen op het plein van Podium Bloos. En dan wordt inderdaad de kindercultuur nog burgemeester bekendgemaakt.
Dan is hij daar. Dan moet jij bij zijn. Ik ga wel even kijken. Precies. Leuk, hè? Enig, hè? Zo, je zou toch dat kind zijn? Ja, dat is wel heel gaaf. Ja, ja. Ik zou het heel leuk vinden als het een meisje wordt. Maar ja, goed, dat is natuurlijk even afwachten. Ja. En nou, ik hoop ook dat Martijn er in ieder geval bij is. Maar ja, ook dat moeten we even afwachten. Want met een nachtburgemeester weet je het natuurlijk maar nooit. Nou, de nachtburgemeester is er natuurlijk wel tijdens de cultuurnacht. Want die mag die niet missen. En wij zijn er ook. Ja, wij gaan sowieso... in ieder geval kijken bij de projecten die we nu in de aanloop hebben laten zien. Ik heb er zin in. Ik ook. Heel leuk. Ja. Ja. Weet je al waar je gaat kijken? Of, Ik ga in ieder geval naar de Nieuwe Vesten. Mm-hmm. Daar is de opening. Dus mm-hmm. daar ga ik sowieso naartoe. Ja. En van daaruit gaan we gewoon een route uitstippelen. Ja. Ja. Nou, wil je nou meer weten over de Cultuurnacht? Dan kun je kijken op de website van de Cultuurnacht. Daar staat bijvoorbeeld een opsomming van alle deelnemers, alle locaties. En hoe je aan een paspoortje kunt komen, niet onbelangrijk. Ja. Nou, ik zou zeggen heel veel plezier tijdens de Cultuurnacht. En tot tumult. Tot tumult. Je